Parlementariërs zien de steeds stijgende benzineprijzen als een tikkende tijdbom. Ze hebben vandaag dringende aandacht van de regering gevraagd voor de gevolgen die de stijgende prijzen voor brandstof kunnen hebben op de samenleving. ABO-parlementariër Edward Belfort meent dat de situatie zodanig uit de hand is gelopen dat het volk geen eten meer kan kopen. Mensen zouden genoodzaakt zijn geld te lenen om naar het werk te gaan. NDP-parlementariër Annie Sadi trok een lijn tussen de verhoogde benzineprijzen en de transportsector. Eigenlijk werken ze om brandstof te kopen en misschien 2 weken brood. Daarna hebben ze geen geld meer. Dan praat ik niet eens over de rest van de ambtenaren. Vorige week donderdag, je zit in die branche, heb je een deel van de verpleegkundigen een protestactie zien voeren voor 2.500 SRD. Dat is bij lange na niet voldoende, voorzitter. Ik wil via u vragen aan de regering, wanneer gaat de regering dermate beleid voeren dat het volk kan leven? En voorzitter, u weet, verhoging van benzine heeft gevolgen op alles. Ook bij de boothouders is het tijdbom. Iedere keer wordt er gesproken met TCT. Maar tot de dag van vandaag is er nog geen duidelijkheid in wat tarieven betreft. Behalve tarief voor de boothouders is natuurlijk ook de vraag straks dat de gemeenschap het niet kan betalen, voorzitter. Met de goede wil van het volk, met het begrip die het volk wil tonen, is niet meer te controleren nu. Wanneer ik zeg, het volk is koefkaf in hoofd. En ik vraag mij dan ook soms, voorzitter, weten de leiders ook niet meer wat ze moeten doen? NDP-parlementariër Melvin Bouva vindt dat het loslaten van de koers en de benzineprijzen een grens heeft. NPS-parlementariër Patricia Etnel ziet de koers een richting opgaan die totaal verkeerd is. Ze benadrukt dat het elke dag erger wordt in Suriname. En vanuit de regering, nobody cares. Niet de president, niet de vicepresident, niet de minister die daar verantwoordelijkheid voor hebben, voorzitter. Nobody cares. Hoe ver moeten we nog daarmee gaan, voorzitter? Moet die benzineprijs 50 worden, voorzitter? Moet het 60 worden voordat we wakker worden? Zo moet van een derde regering, ik doe een oproep en een beroep. Geef dat ding een cap en een prijs en gaat u weer in die 400 miljoen. Dat is één. Als je kijkt naar de prijzen van de producten, ik heb het ook hier gezegd, de minister van Onderwijs, van SOT, gaat heel weinig kunnen doen. Ik luister naar de aanpak van de regering, want zoals het nu aan toe gaat, gaat het absoluut niet goed met onze samenleving. De leden van de Nationale Assemblee staan erop dat de overheid aangeeft hoe dit probleem aan te pakken, omdat burgers het niet meer zien zitten.